Vandaag gaan we je laten zien hoe je de sensor FS21 installeert. Stap 1. Pak de sensor uit, bevestig de antenne en laat de batterij op. Als het oranje lampje brandt, betekent dit dat de batterij niet volledig is opgeladen. Wanneer de batterij vol is, gaat het oranje lampje uit en kun je de kabel verwijderen. Stap 2. In deze stap moet je eerst inloggen in je Farm21-account. Als je nog geen account hebt, kun je een account aanmaken op farm21.com. Zodra je bent ingelogd, kun je beginnen met het definiëren van de velden op het platform. Stap 3. Voor deze stap moet je de meest geschikte locatie kiezen voor jouw sensor. Als de sensor uitstaat, moet je deze eerst aanzetten door 5 seconden op de knop te drukken totdat het lampje groen is. Scan nu de QR-code op de sensor met jouw telefoon. Er verschijnt nu een link naar onze website. Volg deze link en log in met je Farm21-account. Vul nu alle gegevens van de sensor in. Wanneer de sensor geactiveerd is, kun je deze plaatsen in het veld. Om dit te doen, sla je de slagpen met een hamer in de grond. Verwijder nu de slagpen. Beweeg hierbij de pin niet te veel, omdat het gat anders te groot wordt. Duw nu voorzichtig de sensor in de grond. De sensor moet in de grond tot het punt dat alleen nog de witte behuizing zichtbaar is. Om de sensor snel terug te vinden, plaats je een vlag of stok naast de sensor. Stap 4. De sensor is nu succesvol geïnstalleerd. De eerste metingen zijn al na enkele uren zichtbaar. Zodra je bent ingelogd op het platform, heb je toegang tot alle metingen. Voor meer informatie kun je onze website bezoeken op www.farm21.com.